omdat hier allemaal kerstboom liggen. Ja, die zijn verkocht. Oh, en die doorliggen ook. Nog niet. Oh. Wat ze gaan daar? Nee, ik heb een neppert. Daar kan ik me met. Maar toch met kalm met zo'n man. Hé, maar Hoeveel zit er dan? we zien van L1, van de Limburgse televisie. Dat kreeg je gewoon niet. Bent je dat nou? Op de schotel hebben ze hem niet te groot te betalen. Die betalen niet meer, dat hebben ze vanaf gewoon. Nou, Nee, allemaal die een shuttle hebben van de kanaal digitaal, hebben hem niet. nee, maar dat zien we zelf schuld. Waarom dat? Ja, omdat we hebben onszelf van de schotel afgehaald. Waarom dat? Omdat het veel kostte. Ja, er was immers, die inmiddels niet meer bij ons werkt, die vond dat we dat geld beter koesten besparen. En die ambulance niks wat te weten daar. Nou, ik zal ook sterker zeggen, ik heb zelf ook 2,5 of 3 jaar zonder L1 gezeten. Want ik had ook zo'n schot, ja. Nee, we hebben hier een kabel hè. En we hebben hier niks, we zijn het gans afgesloten. Maar kun je geen glasvezel of zo? Nee. Dat is te duur, jongen. Ik moet ook het gas betalen. En de regulering die hebben we, dan doen we voor niks krijgen of vuilkallen. Oké. Maar het gas moet voor in de 18.000 betalen. Voor dat stukje van die te leggen. Ja, we hebben flessengas ja. En een goed steel gas. Is juist zo goed. En goedkoper. We komen met €100 per maand, per jaar door. Met gas. We hebben 2 flessen even te koken. En wie is we? Elektrisch. En wie is we? Hè? Wie is we? Voor de vrouwen niet. Oh, de vrouw. Die is nou ook toes? Zeker. Oké. Hé, maar volgens mij heb je nog gewoon lekker ouderwetse holtkachel, of nee? Ja, we hebben geen gas. We warmen met hout. Dat mag wel eigenlijk niet meer. Hè. Wat is dat dan met dat ding aan toe? Nou, ja, maar kent je het programma niet, onderweg? Van Vreuger? Heb ik wel eens gezien. Ja. Nou, wat wij doen, wij rijden van hop naar haar door de ganse provincie. En dat is het Noord-Limburg, hè? Jo. En goed aan Kallen. Ja. Want toevallig heb ik nu wonen in dat Roosendorp, je zo weer. Achter het Blerik door. In een Boekend? Wie? Boekend? Nee, niet Boekend. Roosendorp. Lottem. Oh, Lottem. Lottem. Het miljonairsdorp was dat vroeger. Ja, maar Lottem leed niet achter Blerik. Nee, ik ben bij gemeen wat er erin woont. Dat vond er 3 stappen in Blerik. Oh, maar je hebt kennis in Lottem? Ik ben nu, en ja, heb ik kennis, joh. Ja. Allang. Ja. Maar kom je er nog wel eens? Nee, ik kom daar niet meer. Ik ben een oude mens, ik moet eens komen. Ik heb niks meer, ik heb geen vervuur meer. Nee, je rijdt geen auto meer? Nee. De vrouw ook niet? Nee. Nee? Vrouw gaat niet meer lopen. Oh. Dus die moet je ook nog een beetje verzorgen? Ja, doe ik ook erbij. Hé, maar heb je hier altijd gewoond? Ja, toch al 60 jaar. Vooral bij die zou ik nog eens nog gewoond. Ook ouders hebben hier gewoond? Nee. Oh, immers Angers? Nee, het was van de schoonpapa dat eigenlijk, maar dat had hij nooit gewoond. Maar wat een... De opa van de vrouw, daar had hij gewoond wie dat pas trouwde. In 1898 denk ik zo dat hij dat tegen getrouwd is. Ik ben er niet bij geweest. Maar heb je hier geboerd of wat heb je hier altijd gedaan? Nee, we hebben gewoon geleefd hier. We hebben hier het gewoon die, kijk hier, dit. En daar, dat is de onge. Ja, en daar zag je nog van dat busje daarboven. Maar dat kost niet van leven, hè. Maar hier zullen ze toch wel regelmatig bij jou aan de deur hebben gestolen of briefjes in de brievenbus gedouwd hebben van of je het hoes niet wilt verkopen. Oh, als ze dat maar weet. Toen zei ik wel nog een mensje. En een mens, ik schreef, ik heb haar naam niet meer, had me gewoon een visitekaartje gegeven. En daar stond een hele gewichtige naam op, het Vaderlandsletter op de revue, zo TRP, en professor dokter Anders Meester. Aan het wandelen met mijn dochter, en toen zegt mijn dochter, wil dit huis koop ik? Daar ga ik zo wel eventjes naartoe zetten. Dan dacht hij, dan wil het op de kleine vuur gaan. Ik zeg, zolang het 2 leven verkopen we niks. Misschien had je dan een kerstboom moeten kopen. De huis er nog niet hier. Oh. Nee. Ja, die hebben die gejuist hoor, die bij me. Die stond daarachter overal. Maar je gaat hier dus absoluut niet weg? Nee, zeker. Wil je het geld? Nee. Nee. Oh, toch ook gedaan. Dat is te duur voor dich. Ik zeg het maar tegen die lui, hij moet oppassen wie er jong wordt. Ja. Wie dat hier komen, ja, wat wordt dat hier? Hoe die stongen, je wilt zo maar een paar hoezen. Ja. Maar zou je er nog hoop voor mij zien als ik een gewichtig visitekeertje zou je laten maken?
Ja, doch daarin. Zijn de Ja? Thompsons, ja. Daar val ik op de knieën, hè. Doe ik de padja op. Nee, jong. Ook een humor is altijd volgens mij een kracht van nog geweest, of niet? En zingen doe ik, hè. Ik zing allemaal met de vrouw, hè. Hebben ze me gezegd, je moest met dat meisje zingen. Dat zong in het ziekenhuis, hoor, het moeten kennis. In de week, en dan heb ik met hem gezongen, dat zong gewoon met. En dan zegt dat ook, dat kan niet. Ze is er nog niet bij? Ik zeg, ze is er wel bij. Ze zeggen het jou alleen niet, hè. Het wordt niet hoor, maar toch wel hoor. Hè. Dus de vrouw is een week Ik lang zing niet zo. Ik zing niet zo, maar wel huilen. En de vrouw kan die wel zingen? Oh, die zingen al een zingfamilie, hè. Dat pap van dem, dat opa, dat is 103 jaar geworden. Dat is alles al even bij koren gegaan, allemaal gezongen. Hè. Dat is ook nog zo, de man. En bij welke koer worden hè? Bij die van Klummen. Doe, Remigius Kloor. Ja, en dat zong. Ook bij de bejaardenkoer, dat ging om met de Monica, hè. Trekzak. Met de trekzak, ja. Speelde daar. En dansen, bis 100 worden dansen daar nog. Dat is 103 worden. Ja, maar dat is niet hier geboren. Maar volgens mij heb je ook wel een respectabele leeftijd bereikt inmiddels. 89. Kijk. Ja. En de vrouw, wie oud is die? 84. 84. Maar ja, die We is zijn dus... 62 jaar getrouwd dit jaar. Het komend jaar. Nee, het komend jaar 63 jaar. En 62. Kinger, heb je die ook? 5 kinderen. 4 jongen en een meisje. Maar ja, die zijn al oud. Hè. Die zijn ouderstig. Oudste zoon is 60 jaar. Hè. En de jongste is nog 44. Dat is nog jonger. En daar gaat je met die kerben, met nog een jong. Dan woont de ongen. Maar hoe die heen zijn, je bent al gezien. Nee, maar het zijn fijn bunkers. Als ze dat maar we hebben zelf getort, dat ze nog mannen. Hey, en waar heb... Maar die zijn verkocht. Die gaan naar een vermeerderverkoper. En waar heb je die staan dan, die kerstboom? Door, kijk door. Van door achter. En je weet het ook zo op, daar langs, gans. Ah, oké. Kunt ze niet zien hier. Jawel, toch. En daar hebben ze toch staan. En daarachter nog hebben ze toch staan. En wat ze niet hebben gellen, ze. Heb je ook gedaan vroeger. Kerstboom. Ja, ik heb het immer metgedaan. Maar je doet je minuten oud. Hè. Maar wat heb je al ook werk in het leven gedaan? Vertel ik niet alles. Nee? Nee. Het onverleden, jong. Dat is zo niet, hè. Had je zo'n spannend beroep dan? 12 ambachten en 13 ongelukken. Ah. Ik heb niet die uitdrukking. Ja. Die heb ik wel gehad. Ik heb aan rookwaren gewerkt, zou ik je nog zeggen. Waar heb je aan gewerkt? Oh ja? Ja, we hadden 140 winkelen. En ik heb aan bananen gewerkt. Bananenriep maken nog aan die trossen werd ze vroeger. Hè? Kent ze die aan die stammen? Ja. Daar kwam ik groen binnen. En dan wat houden die door? Dingen 30 ton per week. Hoeveel? En wat heb ik nog gedaan? Ik weet of van alles. Ik heb nooit een vak gehad. Ik moet zich van ijzer hebben. Hè. Nee. Nee. En verhoord word je dom, ik kon het direct zeggen. Waarom een schijf, ik zeg het. We hebben hem het kusje verdiend, joh. Ja. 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 En voor de rest, shopper heb ik gehad. We hebben alles gehad wat lopen kon, behalve paard. Want je hebt alles gehad hier. Ja. Dus altijd wel nog centjes verdiend? Het komt al nog eens op, hè. Nee. Dat mag ze niet. Dat mag niet? Nee, dat wil ik niet hebben. Oh. Ze worden van de Hollanders geworden, voelen er gewoon mij thuisje. Ook een kalm, ik zeg ook niet met zo'n knuppelvuur mee. Ik zeg, wat vergeet me. Ja, zet dat gewoon. Ik zeg, als je dat doet, kameraad, heb je pech. Had ik nog niet gedaan. Kwam maar nog een vrouw kalk. Ik zou dat toch wel doen. Ik zeg, nee mevrouw, liever niet. Ik zeg, je wordt alle abonnees kwijt als ik kom. Want als je dat gaat doen, ga ik nog wat aardige dingen vertellen. Hoe? Ken je ook. En wat God je vertellen dan? Ik weet het nog niet. Moet nog goed denken. Oké. En waarom wilt je niet dat we het doen zenden? Och, waarom maar? Waarom? Omdat ik vind dat je Omdat ik van geen uitzending kreeg. Weet je, waar je hier nog eens geweest en er dat was de andere, dan moest dan nog een Limburgse zender geweest, hoor. Hoe er Fred Verelby was.
Ja, die goede mensen is inmiddels al lang goed, hè? Ja. Dat wordt ook koud, wie dat komt. Ja? Wie de kijkt bij moet je tegen je doen. Maar die het ook wel op de televisie? Ja, maar daar hebben we nog een hoop cadeaus metgebracht. Ah, zo? Ik heb iemand dingen cadeau, een auto of zo. Nee, dat hoor ik niet zeggen. Een auto? Nee, een fles wien Oh. en een cd. Als ik ook nou beloof dat je van ons een auto kreeg, mogen we het dan uitzenden? Nee, maar ik kan niet varen. Wat moet ik met een auto? Die kinderen hebben allemaal auto's. En hoeveel wel auto's op de wereld? Waar kan ik ook dan blij mee maken? Met niks. Met niks. We hebben alles, joh. We zijn tevreden. Je hebt elkaar nog. Ja, dat is hier zo weer, want ik heb ook tegen de vrouw gezegd, ik steek niet mouwen. Wat moet je dan nog zo hebben? Ja. Dus als je niet gewoon van het doen, zeg van gewoon samen doen. Als ze de vleugels gescoord zijn, gewoon van samen de logen.